Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man is veilig staan. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Het kan zijn dat u momenteel hier achter mij niet herkent, maar dit is de doorsteekbrug. Er is gisteren opening geweest van de doorsteekbrug met heel veel herrie erbij dat er een scheur is op de brug. We kunnen dus niet aangeven, is de scheur normaal of niet. Maar wat ik u wel wil zeggen is dat de doorsteekbrug is open, het is gemaakt. En we zien wel dat hij heel netjes is geasfalteerd. We moeten wel de goede daden van deze regering dus wel prijzen geven. Het is goed geasfalteerd. Ook de strepen op de weg zijn goed te zien. Vrijwel goed. Maar kijkers, we zien nog steeds dat er een deel niet geasfalteerd is. Waarschijnlijk zijn ze nog niet klaar. En dit brug heeft ongeveer $9 miljoen gekost. Dat is wat de minister aangaf. Kijkers, ik laat u nu de doorsteekbrug zien. En dan wil ik dat u nu beoordeelt. Is het werkelijk waard voor $9 miljoen? Of is het weer een spoekutori? Kijkers, ik breng u het volgende toe. Kijkers, we zien dat er nog heel wat, ja, ik zou dit een generator moeten noemen, met wat lichten eraan. Ik denk dat dit gemaakt is voor verlichting van de brug, maar dit is waarmee ze bezig waren, hun werkzaamheden hier te verrichten. Het is nog niet weggehaald. Wat ik ook heb vernomen is dat de brug al geopend is, maar het is nog niet af. Dus het kan zijn dat ze dit hebben gelaten om dus door te werken. Maar kijkers, laat me u doorwijzen hoe de doorsteekbrug eruit ziet. Het is nu wel wat makkelijker geworden voor de PL-bussen, de PON-bussen. Want eerder, voor de opening van de doorsteekbrug, zouden ze via Fabi moeten rijden. En vormt ook een heel ander file. U ziet bussen voorbij rijden, het is een PL-bus, dus ze kunnen nu vrij van hieruit voorbij gaan, ook richting Latour op. Maar kijkers, nog steeds is het 9 miljoen waard. Laat me u doorwijzen. Kijkers, en dit is, ik zie ook een scheur hier. Dit is waarover ze het hadden. Dat er een scheur is en het loopt dus door dit heel helft voorbij. En ik zie ook hier een klein stuk. Ik zie ook hier een klein stuk. Het kan zijn dat het werkelijk... Ja, het is een beetje druk. Ja, het kan werkelijk zijn dat het normaal is.
zoals er op Facebook het meest wordt gesproken erover, dat het een normale situatie is. Bepaalden zeggen van nee, de brug gaat instorten. Maar tot zover ziet de brug wel stabieler uit. Vele mensen zeggen ook dat het nog steeds de oude brug is. En dat er geen enkel nieuwe brug is gemaakt. Maar gewoon eigenlijk de oude brug is gerestaureerd, vandaar de scheur. Wat het waarheid is, weten wij niet. Maar kijkers, er is $9 miljoen eraan uitgegeven. Laat me u doorwijzen. Als we hier doorlopen, dit stukje is wel gesloten. Ik neem aan dat dit stukje voor de bromfietsers zijn en de fietsers. Maar het is momenteel nog gesloten, dus dan moeten ze gewoon op het helft van de auto's rijden. Maar kijkers, u ziet het, de doorsteekbrug. Een stukje is geasfalteerd en dan ook heb je het middengedeelte dat niet geasfalteerd is, waarbij je de scheur duidelijk kunt zien. Maar voor de rest is het best wel een nette brug. Kijkers, daar hebben wij dus de brug nabij Fabi. Daar is waar de PL-bussen voor de opening van de doorsteekbrug, daar is waar ze dus reden. Elke dag een file daar en waardoor je elke dag ook agenten daar had om het file eigenlijk het verkeer beter te beheren. Hier ziet je dus de Saronbrug, ook staat die bekend als de Kameelbrug. En daar vormde zich ook een enorme file, omdat de mensen door de sluiting van de doorsteekbrug de brug nabij Fabi pakte of de Saronbrug. Maar nu de doorsteekbrug open is, zullen wij zien en kijken als de file werkelijk verholpen is of als hij nog steeds hetzelfde blijft. En kijkers, zoals u ziet, ben ik momenteel, ik zou zeggen aan de onderkant van de brug. Er wordt vaker gezegd dat, of niet vaker, maar er wordt gezegd dat de oude brug er nog steeds hier zit. En dat ze dus gewoon geasfalteerd hebben en nog wat werkzaamheden hebben verricht. Maar ziet u misschien de oude brug daar zitten? Ik zie wel heel wat pilaren daar. En ik zie nog dat er werkzaamheden worden verricht onder de brug. En kijkers, we zien ook nog heel wat dingen hier. Ik zie ook houten blokken. Of ja, hout. En ja, er zijn ook kabels hier. Dus ik weet niet als de werkzaamheden werkelijk zijn gestopt of voor de opening of gaan ze door, want ik zie ook een paar schroeven hier waarbij, ik weet niet wat dit voorstelt, maar ja, dit is de Saronbrug. Ik wil naar onderen, maar het lijkt een beetje onveilig hier te lopen. Dus maar ik probeer u te laten zien hoe de brug eigenlijk van onderen eruit ziet. En als u misschien eventueel de deur heeft ontdekt van waar hij komt, dan laat u me weten in de commentsectie, want dit is eigenlijk een hoofdpunt geworden hier in Suriname. Want we kijken eigenlijk niet naar hoe mooi de brug eruit ziet, maar naar de scheur. Dus laat me weten, kijkers, als u werkelijk een scheur daar ziet en wat u vindt van $9 miljoen geïnvesteerd in de doorsteekbrug. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel.
Jet Promotion organiseert Kitty Kotti Bootfeest. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Bootfeest. Opstapplaats, de Ruiterkade 14 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03/06 870 98312. Attention! Fitting, fitting, hey, hey, hey.